Nou ja, daar zeg maar helemaal in het hoge noorden, daar Succes, heb je ook een soort van poolgebied. Is dit nog een uitdaging voor jou, Maarten? Ja, dat koude water zeker, ja. Ja? Ja, 500 meter, weet je, ik hou eigenlijk helemaal niet van koud water. Maar ik hoor soms ook, we gaan natuurlijk de Elfstedentocht zwemmen, dat is mijn ultieme droom. En mensen kunnen in elk van de 11 steden meezwemmen en dan vragen ze soms van Maarten, dat is toch wel een beetje koud? En dat valt eigenlijk wel heel erg mee. En om dat te laten zien dacht ik, nou dan ga ik hier midden in de winter ga ik ook 500 meter zwemmen. Vrijwillig. Vrijwillig en ik ga het wel zien hoe het gaat. Over omgaan met kou en dat is waarom we dit onderwerp hebben gemaakt voor het trainingsprogramma. Het gaat ook over, het gaat gewoon in de loop van jaren. Ik weet niet of ik nog kan praten. Ik hoor wel wat. Oh, Koud. ja, flink koud. Maar zo'n eerste paar minuten gaat dan wel. Maar het wordt steeds kouder en kouder en steeds waasiger. Maar ja, wel leuk. Oh, Fries kampioen. mooi hè? Fries kampioen ijszwemmen. Het is gelukt. Die staat toch maar. Heel goed hè? Ja.